Hey, wij zijn de Moeties, de praatgroep die elke mama nodig heeft. Ik ben Dina Tersago en hier bij mij zitten Stefanie Plankaert en Kim van Onsen. Hallo. Dag Moeties, babeloeties. Oh, schattig. Welkom bij De Moeties. Hey, het is de laatste voor de zomer. Ja, ik kan het niet geloven. Ik ga jullie zo missen. Maar we kunnen ook gewoon andere dingen doen dan hier. We kunnen dit gewoon heel de zomer doorbabbelen op een terras met een glas wijn, hè, ladies? Dat kan ook. Ja, Toch? volgens Daar heb mij- je niks op tegen. En je zei juist, de leste gaat een beste zijn. De leste wordt een beste. We gaan dat proberen, hè? Ja, voilà. Hebben jullie de toetsen overleefd? Ilona is klaar. Die heeft Ja. bijna resultaten. En Mageno is ook klaar. Maar jij niet? amai. Je hebt er ook eentje in het 5e leerjaar. Hè? Ja. Allee, jullie allebei, hè, toch? Ja, jij ook, Allee, hè? dus wij alle drie. Ah, wij Ik alle wil ik drie, zeggen, ja. Ik had wel voor het eerst het gevoel dat ik mee examen... Hè. Je hebt er dan grotere. Maar voor mij is dat mijn oudste in het 5e leerjaar. Ik had voor de eerste keer mee het gevoel... de toetsen zijn gedaan. Alsof het zo voor mij ook gedaan was. Zo. Ja. Ja, omdat je daar toch mee bezig bent, meeleeft. En... Maar je steekt daar superveel tijd in. Ongelooflijk. Meer dan... Ik weet dat niet, mijn ouders die waren daar zo niet mee bezig. Ik zit daar echt naast en ik moet je leren studeren, want anders dan komt er niks van. Die leerstof, dat wordt toch al in het 5e leerjaar. Dat is ook wel best veel. Zeg, Ja, en, ik en geloof hoe daar pittig wel. was dat niet? Dat het zo warm was. En dat die continu willen spelen, waterdingen doen. En dat, Ja. dat je die aan tafel moet trekken en zeggen... Nee, we gaan nu dat doen. Allee, dat was bij mij toch zo, met Lara. Ja. We gaan nu wel leren. Hè. Of er komen kindjes van het dorp. Gaan we zwemmen samen? Ja. Ja, sorry. Hadden Ze die gaat- dan geen toetsen, zeg? Ja, wel. Vroeger had ik zo vriendinnen die zeiden ik pak verlof op mijn werk, want het zijn examens. En dan dacht ik, amai, zeg, dat ga ik nooit niet doen. Maar nu is hem nog maar in het 5e leerjaar en denk ik al, ik begin het wel te snappen. Dat is misschien toch wel een beetje tegenover vroeger wel veranderd. Hoor. Maar wat is dan het verschil, Stefanie? Ja, ik weet het niet. Is dat ook omdat dat de kleinste is en omdat die misschien altijd wel gewoon is dat we haar wat helpen? Ja, maar bij mij is dat een oudste. En Alle twee ik dan. moet echt een planning maken en anders doen die niks. Die zegt ook altijd, ik ken het al. Maar dat is niet. Allee, is dat lastig. Ik denk dat wij ze verwennen en het ze te gemakkelijk maken. Want bij ons, Jack, ben ik zeker, die kan dat. Maar dan zeg ik, begint en zegt hij zo, kom je meedoen? Ja. Dat ik zo voel van, natuurlijk is dat gezelliger en gemakkelijker Ja. en ondersteunt dat. Dus ik ben daar wel wat voorzichtig in. Ik laat hem toch eerst zelf en dan... Ja, maar ik heb het zelf. Ik zeg tegen hem, doe maar al, hè, begin maar al. Hè. En dan vroeg hem, mag ik mijn oortjes in doen met muziek? Ik zeg, maar zo gaat dat toch niet? Dan heb ik hem toch laten doen. Eerst met Thor zijn huiswerk gemaakt. Daarna heb ik hem ondervraagd. Rien de knots, hè. Dus hij je wist moet niks echt meer van erin wat hem pompen, gelezen zo had. Ik echt. moet het er echt in drillen, zo precies. En ze moeten natuurlijk nog leren studeren, maar ik vind dat die zo... want Ja, het dat vind ik... Dat probeer ik nu te doen. Te leren van, kijk, stel je nu voor dat ik niet had gezegd, eergisteren zou je nu vandaag niet al een hoofdstuk doen en morgen nog eens. Dan had Ja. je vandaag alles moeten doen. Hè, zo hem laten snappen van, oké, ik ga dat moeten beginnen Ja. plannen. Dat ze dat wel zelf leren, maar zoals je er straks zei, mijn ouders, ik denk dat die amper wisten dat ik examens Ah ja, had. En maar zo ja, trekt er voilà. uw plan Maar mee. hoe deden wij dat is dan? ook goed gekomen, hè? Ja. Ja, eens een keer met hè. uw- Het is ongeveer goed Nee, maar gekomen zo wel. toch eens met je kop tegen de Maar ja, het is deur dat. lopen en dan weten, Ja. oei, dit was niet het beste idee. Dit moet ik nu toch eens anders doen. Maar die kwamen daar niet naast zitten. Ze. Die werkte gewoon echt tot 7:30 s'avonds. En ik weet, mijn broer, die moest dan soms nog beginnen en dan zat hij tot een kot in de nacht. Ja, dat was dan zijn probleem, hè. Zeg maar, Nee. weet jullie nog, ik had verteld over laatst dat Elara haar verjaardagsfeest Ja. ging hebben. Hè? Dus Ja. ik heb dat dus wel laten doorgaan. Gewoon Top. midden in die toetsenweek. Maar er is iets veranderd in mij. In mijn mensenleven en in mijn moederschap. Onlangs nog maar. Oké. Wij gaan dus naar de leuke winkel met alle prullen waar je van alles kunt kopen voor verjaardagsfeestjes te organiseren. Die Decoratie, winkel, ja. die winkel, je weet wel, dat vindt Elara een fantastische winkel. Ik stiekem ook. We staan in die winkel. Elara is in haar nopjes, want ze mag de decoratie kiezen. En zo van die bekertjes en toestanden. Oh, en dat is tof, mama. En dat is een leuk kleurtje. Oh, gaan we dat doen met ananasjes? En gaan we het zo exotic maken? En ik zie bakjes voor in de frigo. Ik denk, ik ga weer de organized woman worden, dat ik nooit ga worden. Ze staan dus ook nog in de keuken, lees. Maar bon, ik denk, ik ga bakjes in de frigo zetten. En Lara, oh, dat is kei slim, mama. Doen. En ineens staat er een man naast mij. Wij zijn gezellig aan het keuvelen. En die man zegt, zeg, zwijgt dat soms ook eens? Oh my god. Oh. En ik denk, de vroegere ik zou gezegd hebben, kindjes, hè. Ja, zo. Dat Maar moet je de weglachen. ik van vandaag heeft gezegd, meneer, die moet nooit niet zwijgen in haar leven. Oh. Dat heb ik goed, gezegd. Stefanie. Ja, dat heb ik Goed. gezegd. En ik denk,
En ik durf te benoemen, dat is allemaal... Allee, dat is niet allemaal, maar dat is wel heel veel dankzij jullie. Dankzij de Moetie community, dankzij ons empowerment dat wij elkaar kunnen geven, dankzij het leef uw leven volgens dat je het wilt, volg uw gevoel als moeder, volg uw instinct. Het mag er zijn. En echt, ik wil jullie daarvoor bedanken. Ik wil de Moetie community zeggen van, jongens, trek het u allemaal zo hard niet aan. Laat niemand in je hoofd kruipen. Als je kindjes graag ziet en je bedoelt het goed, is de helft van het werk eigenlijk al gedaan. Of course. Ja, Zeg, en zijn die Dus, dan zo die winkel uitgelopen? We weten joh, dat het een action is. Met zo'n hairflip en zo slow van... motion, echt. Zo, Ja, Supermom! Ik was zo blij. Want ik ben echt wel best een brave, heel conflictvermijdend. Ik ga zo niet... ik vind dat allemaal de moeite niet. Maar nu dacht ik, nee. Niet met deze Moetie en haar kindje. Voilà. Die man, afgedropen. Zo... Ja, en zo weggestapt. En Lara zo... Amai, mama, dat was raar wat die man zei. Ik zeg, ja, dat was raar. Waar moet je zich trouwens mee? Maar dat moet je niet zeggen. En Dat is ook een boodschap aan alle mensen die mij ooit scheef hebben bekeken als in het restaurant de kindjes aan het huilen waren. Ja. Of als je in de wachtzaal zit en ze zijn niet helemaal braaf aan het zitten op een stoeltje. En al die mensen, stop ermee. Ze moeten nooit zwijgen. Goed. Gaan we allemaal die man zoeken? Alleen ik was al blij deze week dat gewoon mijn dochter haar neus nog recht stond. Dat was mijn hoogtepunt van de week, maar dat van u is veel beter. Ik heb een dochter, maar dat is meer een van uw rugbyzonen. Die bijna... Ja, die was gevallen en die haar neus was gebroken, maar dat is al wel een paar weken terug. Die zag eruit als zo'n bokser. En ik moest eergisteren terug naar de neuskeel-oorarts om te checken of hem recht stond. En hij moest niet teruggebroken worden en rechtgezet worden. Dus ik dacht al, zo, dat is dan ook weer al opgelast. Zeg trouwens, het was het WK. Wegsfeer. Ja, ik heb zo goed off-campus gekeken ondertussen. Ja, ik ben nu ook helemaal... Jolien heeft mij helemaal geïndoctrineerd, dus ik moet nog beginnen, maar ik ga het doen. Hè. Ja, het is het ideale moment WK. Hè? Ik heb het nog niet gezien. Ja, ik zit met 3 mannen thuis, dus ik kijk naar het WK. Ik had beide de buren ook uitgenodigd onlangs. Wim had het geweldige idee, we vragen de buren om vervolgens een heel weekend naar Pinkpop te gaan. En jij mocht dat dus regelen. Nee, Tina. Ja, dus ik ben daar beginnen sleuren met drank. Ik heb heel de frigo volgepropt. We hebben daar ook nog hamburgers gegeven. Frietjes. Tina, dat klinkt heel gezellig, maar dat is zoveel werk. Het was heel veel werk. Dat is veel werk, joh. Ja, maar het was wel heel tof. Maar hebben jullie trouwens gezien dat die journaliste, France Pierron, gezegd had dat Doku niet bij de geboorte... dat belachelijk was dat hij naar de geboorte van zijn eigen kind zou gaan, dat hij beter aan zijn carrière kon denken. Ja, maar dat is eigenlijk weer hetzelfde. Hè? Waar moet je u nu weer mee? Het is toch weer you do you. Ja. Die Doku heeft met zijn vrouw beslist, ik wil dat meemaken, wat ik trouwens ook helemaal snap, want goals kun je nog maken, zelfs WK's. Nee, sorry, ik vind dat heel knap van hem, dat hij zegt, uw gezin, bij mij is dat ook zo, komt altijd voor mijn carrière. Carrière kun je nog maken tegenwoordig tot je 70 bekend en we moeten wel. Je doet gewoon wat het voor u het beste aanvoelt. Mijn papa is een voorbeeld van iemand die een sportcarrière heeft gehad, die best wel succesvol was. Zeg dat maar, zeer succesvol. Maar dus, in het begin van die sportcarrière mocht hem ook de Tour de France doen, wat een heel big deal was. En mijn mama was zwanger van Francesco. Ik weet niet of het Paris-Roubaix of Paris-Nice... een van die koersen daar. Dus onthoud maar. Ja, grote koers in het buitenland. En Francesco moest geboren worden. En mijn papa is daar niet voor naar huis gekomen. En het grappige is wel, die vertellen dat verhaal nog vaak. Mijn mama, zij was daar ook helemaal oké mee. Er was een ploegmaat van hem die goed Nederlands kon en die zei in het Frans, Madame Kietje kakt. Wat Kietje? Madame Kietje kakt. Uw vrouw gaat bevallen, Is uw vrouw bevallen? Want hij toonde dan een foto en die meneer vroeg zo aan mijn papa, Madame Kietje kakt. Oh nee. En heeft uw mama daar van wakker gelegen? Vond hij dat lastig? Ik denk wel, ze had er hem natuurlijk wel liefst bij gehad. Hè. Ik denk als vrouw dat normaal is dat je je partner daar heel graag bij wilt. Je staat daar ook samen in. Ja. En voor de 2 volgende is ze er wel altijd bij geweest. En moest hem dan wel terugkomen van ergens? Of was ze er dan gewoon die probeerde toevallig? dat eigenlijk, dat is heel vreemd, hè, maar die probeerde dat eigenlijk altijd te plannen. De zwangerschap en de bevalling. Ja, dan. zodat de bevalling in de winter was. Ik ben van december. Mijn jongste broer is dat niet zo goed gelukt, want die is van juli. Maar die planning was wat in de war. Maar die proberen dat normaal gezien. Dat was zo. Dat werd ook zo besproken onder coureurs. Van, we proberen ons kinderen te plannen dat die in de winter, in de break, geboren worden. Zodat ze er kunnen bij zijn. In die tijden was dat ook precies nog normaal dat je daar niet voor naar huis ging. Ja. Maar nu...
Allee, zijn Ja. we toch in een andere tijd beland ook dat de jongens, de mannen, daar ook meer voor durven uitkomen of zo. Dat ze daar graag willen bij zijn. Dat is denk Ja. ik vooral Ja, hè? dat ze het zelf niet willen missen. Je moet Voilà. dat niet alleen voor je vrouw doen, Nee. maar het is ook iets dat je later tegen je kind kunt zeggen. Amai, dan dag dat jij geboren Ja. werd. Nu, ik zou Ja. mijn man ook nooit verplichten. Als hij voor zijn carrière zou willen gaan, zou ik Ja. ook zeggen, kies maar, doe maar. Allee, Ja, ik zou er wel mijn conclusies uit trekken, moet Ja, ik nu eerlijk echt? zeggen. Ik zou dat heel erg vinden, ja. Ik Ja. zou dat niet oké vinden eigenlijk. zou Voor uw eigenlijk, carrière te kiezen, dat mag nog de grootste en de schoonste carrière zijn en het belangrijkste van de wereld. Nee, ik vind, dat is daar. maar je Dat werkt daar wel zo lang naartoe, zoals je papa ook. Ja, maar mijn papa ging... alle respect voor de keuze, maar die ging anders ook nog altijd een heel goede coureur geweest zijn. Ja. En die heeft daar... die heeft misschien wel iets gewonnen, dat kan wel dat Ja. hij daar dan gewonnen heeft, maar het maakt niet uit. Ik ga dat niet onthouden. Ik bedoel, Ja. ik zie mijn papa niet als mijn papa de coureur. Ik zie mijn papa als mijn papa mijn papa. uiteraard. Tuurlijk. Die een docu, had hij daar nu gebleven, die relatie had misschien niet slechter geweest met zijn kind of met zijn vrouw, maar dat is zijn keuze van dat moment. Tuurlijk. En dan heeft die Frans daar niks Nee, over die- te zeggen. Nee, dat is waar. Zo Ik vond het ook fout. gek dat dat een vrouw is die dan zo fel tekeer ging. Ik denk dat net Hij moet- het feit dat ze een vrouw is, dat ze dacht dat ze die mening mocht hebben. Ik denk Ja, dat mannen nee, daar dat is misschien al wel wat in geleerd zijn, dat ze Ja, wel dat die weten dat van, niet meer wij kunnen. gaan dat misschien best niet meer verkondigen. Nee. Dat ze dat misschien soms wel denken, maar dat die vrouw gewoon heeft gedacht van, ik heb hier nog een vrij geleide, want ik ben net een vrouw. En dat is eigenlijk een heel foute perceptie, she want daar was moeten wij wrong. ook eens mee stoppen, denk Ja, ik, ja. in de wereld, met dat Wij te mogen denken. al- ja, voilà. Ik denk dat als je iets denkt, jij mocht dat zeggen, maar ik bedoel, je weet aan wie dat je het zegt, want het is nu wel viraal gegaan. Heel de wereld spreekt ervan, hè. Ik heb eigenlijk vorige week toevallig dat gesprek nog gehad met Niels, dat er heel veel mensen zijn die het woord succesvol, die hangen dat vast aan uw carrière en aan uw wins of overwinningen of doelstellingen. Maar voor mij, voor ons persoonlijk in ons gezin, hangen wij dat vast aan de optelsom van al die dingen. Als mama, als partner, maar ook in mijn werk en ook voor mezelf en voor mijn familie. En als ik dat allemaal optel, dan loopt het goed. Dan voel ik mij succesvol. Maar als je zegt, oh, maar ik heb op het WK een goal gemaakt en heel leuk. Maar voor mij persoonlijk, ook als man, zou ik de geboorte van mijn kind niet willen missen en zou ik mij niet succesvol voelen. Of als mama. Ja, maar dat kun je niet missen als mama. Hè. Maar Nee, dat is dat wordt moeilijk, die keuze hebben wij niet. Bijvoorbeeld, ik weet dat ik ook heel snel na mijn bevalling terug ben beginnen werken, omdat ik dacht, mijn carrière is wel belangrijk en ik wil dat hier niet zomaar verloren laten gaan. Dus ik ben eigenlijk heel snel vertrokken voor Boerzoeksvrouw in het buitenland met Thor. En dan heb ik de eerste schooldag van Isaac gemist. Dus dat was ook zoiets dat ik dacht van, ja, eigenlijk was ik daar graag bij geweest, maar ik heb toen ook voor mijn carrière gekozen. Ik vind de geboorte, er komen nog eerste schooldagen, er komen nog veel schooldagen toekoer. Maar nu een geboorte, Dat ligt dat je, is als je dat in de weegschaal legt, iets, hè. dat is de start van alles eigenlijk. Hè. En dat is Dat is zo'n waar. ongelooflijk magisch moment. En je weet Smaken ook zijn heel nooit, sorry fragiel. jongens, je weet ook nooit wat er gebeurt, hoe dat Ja. loopt. Dan heb je de steun van je partner toch wel Ja. nodig. Zij haalden ook aan dat je als man maar gewoon erbij staat en supporter Dat is waar, bent. dat Dat is ook zei wel ze. een beetje waar. Dat is maar, waar. Ja, maar toch. Ja, Totdat sorry. dat kind Allee, eruit is, hè. als ik dan terugdenk aan de geboorte van Iluna bijvoorbeeld, met wie het niet zo goed ging na de geboorte, Ja, dan is die als partner. Christopher daar niet had geweest, ja. had dat heel erg geweest voor ons allebei. Ik lag daar nog, ik was niet mobiel Ja. natuurlijk, en die werd meteen uit die kamer weggehaald om naar dokters, naar allerlei onderzoeken te gaan. Hij is daar altijd geen moment van naar zijde geweken. Hè. En hij heeft mij dan ook alles kunnen vertellen wat er is gebeurd en wat er Voilà. gedaan Ja, heeft. exact. Zo, als je dat niet hebt... Exact. Zeg, jong. Ja. En mijn mama was zelf in Helemaal, alle staten helemaal over haar toeren. Dus dan heb je die twee ouders nodig. Ja. Er moeten keuzes gemaakt worden op zo'n moment. En Dus, doku, you do you. goeie call, You jong. do you. Goeie En, call. Goeie en bal. Ja, hè, goeie bal. Voilà. En proficiat met de kleine. Ja, Hè? voilà. Zullen wij overgaan naar de orde van de dag? Oh, je orde van de dag, ja, sorry. Want wij hebben ook nog wel wat vragen die ingestuurd zijn. De eerste is van Charlotte. Hallo, dag liefste moeties. Ik ben Charlotte, mama van 2 jonge kindjes. Ik luister elke week naar jullie podcast en geniet altijd van jullie eerlijke verhalen en inzichten. Zoveel van wat jullie vertellen is voor mij herkenbaar en het doet echt deugd om te horen dat andere mama's met dezelfde dingen worstelen. Daarom ben ik benieuwd, op welk moment voelen jullie je als mama het meeste onzeker? Oh la la. Maar moeten we Ik dat heb in goeie uren vraag. uitdrukken? Dat is moeilijk, hè? Ja, dat vind Ja, ik ik denk dat dat een gevoel is. Allee, ik kijk naar jullie, dat ons zeker niet onbekend is. Helemaal niet. Ik denk dat ik daarom ook de podcast begonnen ben, omdat ik super vaak onzeker ben over opvoeding. En ik heb daar ook al mee over gepraat met een pedagoog van de UGent, Jochen de Vliegeren, die zegt van, er is nog nooit zoveel opvoedingsonzekerheid geweest. 1 op de 3 ouders geeft aan dat ze het moeilijker vinden dan ze gedacht hadden.
Maar ook heel veel ouders vinden wel dat ze goed bezig zijn. We voelen ons competent, maar ook heel onzeker tegelijkertijd. En dat vind ik zo'n moeilijke. Soms kan ik echt denken van, yes, I'm doing this. En dan op andere momenten denk ik echt van, nee, dat heb ik echt totaal niet goed aangepakt. Het gaat hem over het feit dat wij, denk ik, in een tijdsgeest leven dat wij willen beschikbaar zijn voor onze kinderen, wij willen aanspreekbaar zijn, wij willen betrokken zijn. Maar krijgen we ook niet te veel informatie, Ja, waardoor we ja. het niet meer weten. Dat gevoel heb ik op den duur. Dat we niet meer genoeg naar ons buikgevoel luisteren. Ja. Er zijn zoveel opvoedboeken. Sommigen spreken elkaar tegen. Dan zijn er heel veel aanhangers van het... Soft parenting. Ja, zo de gentle ouderschap. gentle parenting, Ja. mild ouderschap. Dan anderen zeggen weer, nee, we moeten terug naar vroeger en naar... want Ja. we krijgen van die sneeuwvlokjes dat we aan het opvoeden zijn. En vroeger hadden dan niet social media, dan volgde meer je buikgevoel. En nu krijg je zoveel binnen dat je op den duur... Allee, ik heb dat nu wel niet. Ik lees dat ook allemaal niet. Want de ene expert zegt dat, de andere dat. En je wordt daar helemaal horendul van. Dat vind ik nu net zo leuk aan de podcast, dat wij hier niet werken met... Je zou dat moeten doen, je moet dat doen. Ja. Volgens studies heb je dat. Maar wij zeggen gewoon hoe het in ons leven gaat. En je moet daar helemaal niks mee doen. Dat vind ik het beste. En denkt, ik herken mij daarin tof. Ik vind daar troost in. Herken u daarin in? Kun je denken, dat gaat bij ons toch beter. Ja, ik denk dat we inderdaad dat ons, vind ik fijn. gewoon hetgeen waar we ons aan afmeten of mee vergelijken, dat Dat is- misschien wel een heel belangrijke is. Ik had eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, misschien wel het scenario in mijn hoofd van dat is een perfecte jeugd. Van het huis met de tuin waar je langs de achterdeur binnenkomt, dat de mama klaar staat met de schort, perfect gestreken, de deegrol nog in de hand, de taart is vers gebakken en de fruitsla staat daar ook al, want je komt om 4 uur thuis van school, zet de boekentas Stefanie, jij maar bent op de dreadwife. plaat. Nee, maar het dat. scenario Ja, zat ja. in mijn hoofd. Dat is zo een ongeschreven handleiding die ergens wel bij mij van binnen zit en waar ik mij ook aan wil meten en waar ik mij ook wil mee vergelijken, ergens. Ik ben ook een kindje van de buiten, dus dat was vaak zo bij ons. Als ik bij vriendjes en vriendinnetjes ging, de soep stond al op voor 's avonds, de papa kwam thuis, speelde met u in de tuin en veel meer was er niet. Heel rustige jeugd eigenlijk ook. Waardoor dat wij nu wel best, denk ik, wat overprikkeld zijn. En ook Dat denk ik ons ook. willen vergelijken Ja. met dat scenario. Ja. En daar kunnen wij niet meer aan. Daar Nee. kunnen wij niet aan voldoen. Wij proberen dat. Wij proberen echt met alle macht. Ik probeer mijn soep echt op te zetten. En ik probeer, tegelijk probeer ik echt ook mee met Lara dat huiswerk te doen. Maar ik wil ook heel graag een carrière. En ik wil ook er zijn voor mijn ouders. En ik wil dat mijn ruiten proper zijn. En alles komt tegelijk in ons hoofd. En daar komt nog eens bij dat wij ook alles heel goed willen doen. Want wij zijn gewoon geweest van in de jaren 90 en 2000, daar komen wij van, dat ook haalbaar iets was. vroeger, Je maar- kon alles doen. Je kon alles gedaan krijgen. Dat ging. Je had je huiswerk, je moest naar de scouts, je ging je weekendopdrachten gaan doen en dat was het. Er was Maar nu nog tijd is en het ruimte, niet ja. meer haalbaar. Het is eigenlijk bijna niet meer haalbaar. Daarin ontwikkel ik gewoon voor mezelf, als ik spreek voor mezelf, heel veel schuldgevoel, omdat ik dat niet gedaan krijg. En de kinderen zijn daar soms de dupe van. Ja. Ook. Ah, wel. Wij zelf ook. Hè. Mijn me-time is daar ook de dupe van. Maar de kinderen ook. En daar, ik voel mij tegenover mezelf niet schuldig hoor, maar tegenover die kinderen voel ik me schuldig. Met dat nagel op de kop. Hè. Ik heb soms het gevoel dat de kinderen het met de restjes moeten doen. Dat ik dan zoveel aan het werken ben, dat ik thuis kom, overprikkeld, lastig, kort. En dat ik dan zoiets heb van, allee jongens, kom aan, maak gewoon uw huiswerk, doe voort. En dan ben ik niet de beste versie van mezelf als mama. En het is inderdaad al die dingen combineren dat ons super onzeker maakt, want we willen het wel heel goed doen allemaal. Voilà. En we willen ook nog eens onze kinderen lezen ondertussen doorhebben van, zitten die nog goed in hun speelt er, ja. vel? En vooral omdat we nu met 2 gaan werken. Hè. Dat is het. Maar hè. dat Wij is willen het gewoon grote veel verschil. veranderd. Het Ja. leven Ik heb is- al heel vaak gezegd aan mijn man dat ik eigenlijk die traditionele rolverdeling wel snap, omdat Ja, dat in principe het werkte. eenvoudiger is. Ja. Moet dat per se de vrouw zijn dat dan thuis blijft, dat wil ik niet gezegd hebben. Maar in principe bracht dat wel veel meer rust en structuur. Dus op zich, het is natuurlijk meestal niet meer haalbaar, financieel. En het is wel fijn dat een vrouw zich nu ook intellectueel meer kan ontwikkelen als ze dat wil. Ik denk Maar die dat we- zorgrol nemen wij nog wel op ons. Wij voelen ook dat zo aan dat dat zo hoort. Hè. Ik heb het ook naar mij toegetrokken. Ik wil dat ook. Hè. Ik wil ook de zorgende mama zijn. Ik wil de lieve, zorgende mama Voilà. zijn. Je die wilt, er je wilt altijd die is. gestreken schort eigenlijk Ja, ook dragen. dat, hè. Ergens wilt je die ook. Maar ik had dat scenario in mijn hoofd. En Ja. ik kan er nu al van spreken, want ik heb kinderen van ondertussen 20. En ik praat daar vaak over met hen. Hebben jullie daar iets in gemist? Hebben jullie dat gemerkt? Ik voelde mij daar schuldig over. Een heel tastbaar voorbeeld. Ik heb me heel schuldig, maar echt
enorm schuldig gevoeld. Het is wakker gelegen, geweend, alles erop en eraan. Omdat ik de kinderen 6 maanden van school heb gehaald om die te laten meegaan naar Frankrijk en daar thuisstudie te doen met privélessen. Oké. Dat was een heel ingrijpende keuze. Elaartje is daar ook haar eerste leerjaar op gestart. En dat was een keuze omdat ons leven dat op dat moment nodig had. Dus dan spreek ik over het leven van Christoffer en wij. Jezelf, ja. En dus de kinderen hebben dat gewoon moeten volgen. Ja. Die hebben dat gedaan. Die vonden dat eigenlijk heel spannend allemaal, heel leuk. En Lara vond dat heel leuk. Ze maakt heel snel nieuwe vriendjes. Ze heeft een half jaar het eerste leerjaar in Frankrijk gedaan en dan de rest van het jaar in België. De communicatie tussen die 2 scholen verliep heel goed. Dus dat ging eigenlijk allemaal wel. Dus rationeel weet je, dit kan. Maar emotioneel was ik een wrak, want ik dacht, ik ontneem mijn kinderen hun vrienden, hun stabiliteit, de gewoontes, alles eigenlijk. Ja. Waarom? Omdat wij dat voor ons werk moeten doen. Omdat wij zo egoïstisch zijn en dat moeten doen en ons kinderen dat allemaal ontnemen. Maar gelukkig ben ik nu al zoveel jaar verder. Iluna en Magino hadden nog nooit zo'n goede examens afgelegd als na die privélessen. Dus dat is keigoed gegaan. Lara zat voor het eerste leraar, want in Frankrijk is dat niveau redelijk hoog. Die vonden dat fantastisch. Ja. Die zeggen, wij hebben dat meegemaakt. Het zijn vaak wij dat onszelf super. Die zijn daar kei flexibel door geworden. Die denken ook, ik kan nu overal... Die denken dat die veel meer aan kunnen, en wat ook waarschijnlijk zo is. Maar ik, op het moment dat aan het gebeuren was, heb mij zo slecht gevoeld. En mij zo een slechte moeder gevoeld. Ja. En er is niks aan de hand, hè, jongens. Die zijn keigoed, die zijn kei-oké. Het is wel goed dat je dat al kunt meegeven. Ja, no worries. Ja. Dus ik ben al in die positie van, ze zijn al groot. Dus we zijn wel competent, hè? We doen het wel goed, maar we twijfelen ook zo vaak of dat we dat dan wel goed aan het doen zijn. Maar dat denk ik, dat we te streng zijn voor onszelf. Ik moet eerlijk zeggen dat ik mij niet zo vaak... als ik mij onzeker voel, is het wel zot dat op dezelfde dingen is als jullie beiden. Dat je te weinig tijd hebt, dat je moe bent, dat je veel weg bent. Dat zijn de momenten dat ik mij ook het meest onzeker voel. Ja. Maar langs de andere kant, over opvoeden, denk ik heel vaak, waar we eigenlijk de podcast mee begonnen zijn, van ik doe alles met de juiste intentie. Ik geef u alles wat dat kan, op alle vlakken, emotioneel. Je mocht aan mij vragen wat je wilt. En ik denk dat dat voor kinderen al veel is. Er zijn kinderen die ouders hebben dat niet met de juiste intenties opvoeden. En dat vind ik dan zo gigantisch erg. Maar ik denk altijd bij mezelf, na een slechte dag of een slechte week, ja, ik ben ook maar een mens en niet alleen een mama. Maar ik weet dat ik echt vandaag heb gedaan wat dat kon, wat er nog in zat. Ik heb dat eruit geperst voor jullie. Ja. Dus ik denk dat we als mama ook minder streng moeten zijn voor onszelf. Want ik zie dat bijvoorbeeld bij mijn man, dat je daar allemaal zo niet bij stilstaat. En wat dat Stefanie dan zegt, en het komt wel goed. Wij doen geen dingen om die gigantisch te traumatiseren. Want het zijn zo die dagelijkse kleine dingen. Maar ik denk dat die wel voelen. Liefde voelen die, aandacht voelen die, nabijheid voelen die. Ook al zeiden is een week minder van huis. Je hebt hun jeugd niet verpest, weet je wel. En ik denk dat wij dat onszelf wel laten aanpraten. Inderdaad, door dat ideaalbeeld. Dat allemaal heel leuk is, maar die gaan ooit ook in een realiteit komen waarvan ze gaan zeggen... Amai, ja, ik denk of ik hoop dat de kinderen ooit tegen ons gaan zeggen, zoals dat ik nu tegen mijn mama zeg... Amai, hoe heb je dat eigenlijk allemaal gedaan? Dat hoop ik. Hè. Ik voel me gewoon vaak heel egoïstisch. Dat ik zo denk van, ik denk heel vaak aan... mijn job is ook belangrijk. En dan... Ja, maar ik wou ook kinderen en die kinderen mogen daar dan ook niet de dupe van zijn. Dus zo voel ik mij dan. We moeten stoppen met te denken dat een mama ooit egoïstisch kan zijn. Dat kan niet. Instinctief kunnen wij niet egoïstisch niet meer zijn. Vanaf dat je een kind hebt, gaat dat niet meer. Ja, je bent dat nooit. Nee. Het enige dat je doet, is eigenlijk je leven dat je naast de kinderen hebt in stand houden. Waarom? Omdat jij ook... En als je er even bij nadenkt en je draait het om, wil je eigenlijk ook tonen aan de kinderen dat het zo hoort. Dat jij eigenlijk nog altijd naast hen nog andere bezigheden hebt, nog andere interesses hebt. Dat jij een volwaardige persoon bent, naast het feit dat je ook een fantastische mama bent. Dus ik denk dat kinderen van moeders die ook nog dingen voor zichzelf doen, ook gewoon veel sterker in het leven gaan staan, omdat zij ook later dingen voor zichzelf gaan blijven doen. En hun vrouwen, want bij u gaan het waarschijnlijk... de jongens, waarschijnlijk gaat het met vrouwen zijn. Ja. Gaan die ook zeggen, ja, maar nee, jij moet nog dingen voor jezelf blijven doen. Ook al zit je in deze relatie met mij en wil ik misschien soms dat je wel een keer de soep maakt voor mij. Maar jij moet daarna naast nog blijven, je dingen doen. Ja. Heel de dag zitten die kinderen toch in uw achterhoofd. Bij alle kleine, grote dingen. Bij de normale moeder, ik zal het zo noemen. Ja. Doe je toch alles in functie. Je gaat naar je werk, je denkt, Astra, ik heb vanmorgen al gestuurd, zijn ze ingesmeerd, want ik moest heel vroeg door.
Hè? En doe hun screens van uw ramen naar beneden, dat hun kamer niet. Het is zelfs niet omdat ik er niet ben. Die zitten heel de Dat is dag waar. in mijn lijf, in mijn hoofd, in Dat is mijn waar. wezen. Die zitten tot in Ja. de kern van u. Zullen we daarmee afsluiten voor Charlotte? En merci om mijn village te zijn, hè. Moetikes. En Charlotte, die onzekerheid, ja, het hoort erbij. Het hoort erbij. En- Het is ons allemaal bekend, maar we moeten proberen, denk ik, om wat meer in onszelf te geloven en Ja, in onze Vooral mild intenties. zijn. En Mild. voilà. Milder Mild zijn. voor Ook uzelf. Niet voor mild voor die onszelf. kinderen, maar voor Nee, onszelf. mild, Ja. mild Voilà. motherhood voor jezelf. Ja, daar gaan wij voor Alright. pleiten. Yes. Dag lieve moties, ik ben een bijna 30er en ik heb samen met mijn vriend een grote kinderwens. We zijn intussen al meerdere maanden aan het proberen, voorlopig zonder succes. Ik zeg al, maar blijkbaar is het toch niet zo abnormaal. Iedereen zegt dat ik het moet loslaten, dat het dan wel vanzelf zal komen, maar ik vind het moeilijk om er niet of minder mee bezig te zijn terwijl mijn klok tikt. Ik merk ook dat ik tussen mijn ijsprong en het moment dat ik mijn maandzonde moet krijgen, mezelf totaal niet meer kan concentreren op andere dingen en elk signaal dat mijn lichaam geeft gaat linken aan, oh misschien ben ik nu zwanger. Met natuurlijk de grote teleurstelling daarna. Ik weet dat ik chill moet doen, maar elke maand dat het langer duurt, word ik eigenlijk onzekerder. Hebben jullie dit ook meegemaakt en hoe gingen jullie hiermee om? Stefanie, Ja. Christopher Maar ja, nee. keek naar u en jij werd zwanger. Geef niet? alstublieft. Ja, Ja. ja dat is inderdaad. We hebben nooit in dat traject gezeten of zo, of nooit echt geprobeerd. Zelfs, Ja, dat zelfs als het bewust was, Zelfs was je het wou eigenlijk niet al proberen. vandaag. Ja, dat is echt Ja. waar. Eigenlijk, true story is dat we verhuisden naar ons huis en we dachten, oké, nu is het tijd voor een derde kindje. Alles volgens het boekje, kinderkamerken eerst. We zijn op de leeftijd, de aangewezen leeftijd. Nu kan het. En we gingen eraan beginnen en het was al zover. Wauw. Ja, en amai. allee, ik had net het spiraal laten uithalen. Het was direct van dat. Dus ja, Prijs. wat, ik moet Maar, wel hey. zeggen, als ik dat hoor, vind ik dat wel... ik heb met Iluna echt geworsteld toen ik zwanger was van Iluna, als 16-jarige. Onverwacht natuurlijk. Wel geworsteld met het feit van... Oei, en ik voelde mij schuldig tegenover de mensen bij wie het niet zo vanzelfsprekend was. Ik was echt zo van, ja, maar dit overkomt mij nu. Ik zat daar niet op te wachten. En er zijn zoveel mensen die zo graag een kindje willen en daar zo hard naar verlangen. En bij hen gebeurt dat niet. Hoe kan ik ooit die mensen onder ogen komen? Hoe kan ik tegen die mensen ooit vertellen... Ja, het was Ja, zo per werkt dat ongeluk. natuurlijk. Ja, tussen Je moet je daar aanhalingstekens. niet schuldig Dat om is- voelen. Ja, achteraf bekeken ben je natuurlijk super blij. Ik zou het ook totaal niet anders willen, maar ik vond dat wel lastig. Bij onze eerste hebben wij ook echt wel een jaar moeten proberen met ups en downs. En dan is dat toch nog op een natuurlijke manier gekomen. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik mij daar niet zoveel zorgen in maakte. En Ja. ondanks het feit dat eigenlijk zelfs mijn gynaecoloog op voorhand al had gezegd dat het moeilijk ging gaan, had ik daar toch vertrouwen in. En ik was ook eens 1 keer zwanger geweest en dat was dan heel vroeg afgebroken. Dat je zo half denkt van, zijn dat nu mijn maandstonden of is dat nu een vroege miskraam? Wat dat dan waarschijnlijk een vroege miskraam. Maar dat greep ik eigenlijk net aan van, kijk, het kan wel. En een van de volgende maanden gaat het dan wel innestelen. Naar wat ik hoor, heeft ze wel een overfixatie. En het is iets dat ze heel, heel graag wil. Een kinderwens kan echt heel Heel aanwezig zijn overheersend en zijn, uw ja. leven overnemen. En dat, je bent daar bijna constant mee Ja. bezig. Ik denk dat er wel veel mama's in die situatie zitten. Ik vind het Veel ook meer leuk- dan je denkt. Ik vind het hè. ook leuk dat ze luistert. Want ik kan mij voorstellen, ook als het niet lukt om zwanger te worden, je voelt je wel ergens een mama, maar je zei het nog niet. Wij hebben lang moeten proberen. We hebben ongeveer... ik ben eigenlijk eerst spontaan zwanger geworden. Miskraam gehad. Maar ik dacht toen, ja, oké, we blijven proberen. We zien wel, dat is de natuur. Hè. En dan lukte dat niet meer. En ik weet ook dat een jaar, ze zeggen altijd standaard, je moet dat een jaar geven. Ja. En ik was ook nog niet in paniek. Ik dacht, oké, komt wel in orde. We hebben dat toen een jaartje gegeven. Maar het gebeurde nog altijd niet. Dus ik dacht, oei, is er misschien na die curettage of zo iets misgegaan of iets beschadigd, waardoor dat niet meer lukt. En dan had ik wel even zoiets van, misschien is het dan toch niet voor mij weggelegd. En dan hebben wij beslist om KI op te starten, kunstmatige inseminatie. En ik moet zeggen, dat is wel bij de laatste poging gelukt. Dan moet de man zaad aanleveren en dan wordt dat ingebracht eigenlijk tot op de juiste plaats. En dat is dan heel in uw grappig. vruchtbare periode dan? Dat, als u, Ja, dat dat wordt is allemaal helemaal volgens dat op. uitgerekend En dan dan, moet je ja. zo zelf ook spuitjes zetten in je buik. Dat je zeker een ijsprong hebt en dat alles... en tabletjes opsteken, dat uw slijmvlies, dat ophoudt, uw ja. slijmvlies van binnen goed in optimale omstandigheden is, dat uw baarmoeder er klaar voor is. En dan wordt dat met een heel lange spuit ingebracht. En het grappige is, ik ga dat nu toch vertellen, Wim die had een drukke agenda, die ging niet mee, die deed dat
Maar moet ik dat nu wel zeggen? Ik reed dus met dat staal naar het ziekenhuis, onder mijn arm. Je moet dat warm houden. Dus, en dan zat ik echt in de wachtzaal met dat staaltje. En dan controleren ze dat eerst. En dan kijken ze of dat de kwaliteit goed is. En dan ging ik nog even naar huis. Kon ik nog even rusten. En dan kwam ik terug en dan brachten ze dat in. Dus dat was elke keer spannend. En je krijgt denk ik 6 pogingen terugbetaald. En bij de laatste poging dacht ik, ik had de papieren al ingevuld voor IVF. Want dat is dan de volgende stap. Dan brengen ze eigenlijk het zaadcelletje en de eicel in een proefbuisje samen, in vitro. En dan maken ze embryootjes. Ze doen een pick-up bij de vrouw. Ze maken een aantal embryo's. Ze doen een pick-up van je eicellen. En dan brengen ze dat samen met de zaadcellen. En dan heb je een aantal embryootjes. En dan plaatsen ze die terug. Dus de papieren voor IVF waren wel klaar. Maar uiteindelijk bij de laatste KI, dat is Isaac geworden. Maar Dus er was toch dat één misschien zaadcel die is? dacht... Ik ga zo hard zwemmen. Ja. Het gaat Maar hier denk je lukken. misschien dat is omdat je dacht, het is mijn laatste poging. Onder haar IVF is noksel, al- die zat weet daar je? graag, joh. Ja, die was... Nee, maar dat je dan misschien zo meer je lichaam iets zat van, we proberen het, maar het gaat toch niet Misschien- lukken, dat je daarom eigenlijk niet zo... Dat ik misschien meer ontspannen Ja. was of zo. Wel, ik weet het niet. Want Ja. ze zeggen natuurlijk... Ze hebben echt 100 keer ook tegen mij gezegd, mevrouw, ga een keer op vakantie, ontspan u. En ik had op een duur zoiets, ontspan u. Maar ja. Hoe kun je Ja, nu dat is ontspannen? moeilijk, hè. Maar zou dat sorry. iets met geloof elkaar wel te dat maken dat hebben? werkt. Ja, ik maar- vraag me dat echt af, want ik denk niet dat dat allemaal in onze kop zit. Dat is ook, Kan toch uw lijf niet? moet Uw ook lichaam, eigenlijk wel hè. mee willen. Ja. Ik wil alleen maar zeggen, ze is al een paar maanden aan het proberen. Geef de moed nog niet op. Je moet dat toch zeker ongeveer een jaartje geven. Daarom Gemiddeld. vertellen we het hier ook eerlijk, want we stellen ons hier wel kwetsbaar op door Ja. te zeggen van bij ons duurde het lang. Dat doet wel iets met een mens, denk ik ook. Ik vind Louise Godfroy heeft onlangs zo'n Ja. filmpje gedeeld en ik vond dat zo pakkend. Eigenlijk had ik totaal geen idee dat je... Ja, inderdaad, dat de aanloop naar dat heugelijk nieuws dat je zo graag wilt delen, dat vaak ook zo kan verlopen. Het beheerst je leven Heel ook, rare hè. vraag, maar kun En- je nog intiem zijn zonder dat je daaraan denkt? Dat is raar, hè? Dat ik dat Bij vraag. ons Ja, was dat wel een beetje, ik ga dat eerlijk toegeven, werd dat zo wel. Je moet kreeg het- dan tips. Hè? En wanneer Ja. waren de vruchtbaar? En je kunt best om de andere dag, want dat, voor de kwaliteit van je zaad. Ja, ik kon zo wel zeggen, zet jij nu bijna thuis van het werk, want vandaag moest het. En ik ben moe, ik wil Met mijn eigenlijk gaan schort aan. slapen. Maar Met je uw zet schort aan en uw vers gebakken cake stond jij klaar. Nee, dat niet. Ik stond met iets anders klaar. Die nacho, dat was niet met cakes. Hè? Nee, maar het is toch wel vaak zo bij, Ja, bij koppels wel. die zwanger proberen geraken. Ja, dat wordt toch zo'n beetje een... Ja, Wordt de nu seks anders en- daardoor? Ik ben daar eigenlijk zelf weinig mee bezig geweest. Ik vond dat wel spannend en leuk, omdat ik dacht, we gaan een babytje maken. Maar ja, als dat dan zo lang duurt, Ja, na 6 maanden. dan is dat zo... Ja, wordt het soms wat van de moed. Dus ik dacht wel, kom, we gaan Ja, ik nog deed eens. dat Hè. wel En hoe soms meer, zo van- hoe meer... Nu. Ja, nu, Ja, omdat je de weet ook wel temperatuur is goed, waarom, of je dus- zit in je ijsprong, of zo'n Ja, dingen. dus ja, als we Ik het stond- nu laten voorbij gaan, zijn we weer... Dus Hè? als we nu de moment laten passeren, Ja. is er weer een maand voorbij. Maar ja... Ja, wij hielden daar wel rekening mee. Ja. En dat heeft dan allemaal niet geholpen, want ik ben dan uiteindelijk zwanger geworden op een moment dat we... Goh, wat vertellen wij hier allemaal? Niet goed dat mijn man er niet... Dat wij op uitstap waren samen en dat spontaan gebeurde, dat we eigenlijk zeiden, maar nu moet het niet. En dat En was dat een zie je heel van, ja. fijne vrijpartij, die eigenlijk daar totaal niks mee te maken had. En die moment, voilà, onze zoon... Ik hoop dat hij nu deze aflevering niet... Oh, mannen, echt waar. Als je ziet hoe dat hem perfect is, hoeft hem nu niet te weten. Schatje, nu horen even toe, sorry. Ik denk dat we ook misschien een oproep kunnen doen dat de mensen ook stoppen met vragen. En wanneer gaan jullie eraan beginnen? Ja. En bij jullie geen kindjes? Want die uitleg wilde volgens mij echt niet doen. Nee, en je weet nooit wat er speelt bij iemand. Voilà. Misschien willen ze er bewust geen, misschien lukt het niet, misschien zijn ze al heel lang gewoon aan het proberen. Of whatever, maar vraag dat niet. Nee. Want dat is Nee. vaak een stil verdriet. Hè? Ja. Ik snap het. Als je het niet zegt aan mensen dat je aan het proberen bent, heeft dat ook een reden. Hè? Ja. Omdat je net die vragen wilt ontwijken. En ik denk ook wel dat de mensen dat vaak niet met slechte bedoelingen vragen. Hè? Die staan daar gewoon niet bij stil. Maar effectief, als je daar zo intensief mee bezig bent, al lang, en dat lukt niet, ja, dan is dat heel pijnlijk. En ik denk dat het fijn is dat we dat nu een keer benoemen, maar ook wel om gerust te stellen. Ik heb ook een vriendin waarbij het heel moeilijk is gegaan. Heel veel jaren. Heeft nu, dat hoorde ook vaak na het eerste, dat Ja, het ja, dan en dan makkelijker ineens gaat. plots, Dat toch? precies, toch hormonaal dan iets is.
heeft nu 3 gezonde kinderen ook rondlopen. Die dacht ook op een gegeven moment, dat gaat nooit niet meer gebeuren. Dus ik denk dat je de hoop of de moed niet zo snel, zeker niet na een paar maanden, dat is echt niks. Gewoon blijven doen en blijven En dus ook nog eens rijden voor de fun. Hè? Steek er ook nog eens plezier in, nieuwigheid. Ja, en misschien een oproep. Als het toch lukt, laat ons iets weten. Stuur een geboortekaartje. Ja. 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 Nee, Zou maar wel wij leuk geloven er nog wel in. Hè? Ja, zeker, Maar we willen zeker. toch niet weer de mama's zijn die nu aan haar gaan zeggen, ontspan je gewoon. En Nee. we Nee, weten voilà. dat het moeilijk is. Nee. Voilà. Nee. Maar laat u wel eens goed verwennen door uw man. Zoveel Voilà. mogelijk, ja. Moeties, we zijn toe aan onze laatste vraag. Van dit seizoen, hè, Ja. jongens. Stop Ik ga bijna de huilen. tijd. En het komt van een papi. Oh, dat vind ik leuk. De moeties. Ik ben wel een vent, dus ik weet niet of dat ik mijn vraag eigenlijk moet stellen aan je, maar mijn madame is wel super grote fan. Klapt hele dagen over de moeties. Dus ik kan de kans geven. Het moet niet altijd 2 keer voetbal zijn. Ik moet zeggen, het was eigenlijk niet slecht. Maar wat ik me vooral eigenlijk afvroeg, wat doe je er met die schone oranje salon in de studio? Ik zie die sofa wel goed passen in onze living. Dus als je dat voor een prijsje wegdoet, laat gerust het wat weten. Merci. Zeg, we zijn hier ineens tweedehands.be Hallo? geworden. Wat is dat hier? Zeg, papi, wij doen Alleen nu die heb je zetels... een papi-vraag, is dit. Ja. Die sofa is Met die- gemarkeerd, jong. Dat is van ons. Ja. Dat is We hebben ons daarmee ding. ons schoenen ingezeten. Die gaan nergens naartoe. Die gaan nergens naartoe. Ah, Want nee. wij blijven voortdoen, hè. Laat Wat ons is dat dat zeggen. nu? Die denkt waarschijnlijk, die stoppen ermee. Nee, Salut, nee. jong. Nee. Wij gaan gewoon verder, dus we hebben die zeteltjes Absoluut. nog nodig. Ik zou het niet aankunnen. Moest jij nu hier aankondigen, Dina, dat het gedaan is Nee. voor altijd? Ik denk echt waar, ik zak in die zetel weg. En dan kunnen ze hem zo wegdoen met mij erin. Dat die Christopher die leuk vinden. Maar wat gaan wij doen deze zomer zonder onze wekelijkse babbeltjes? Ze doen, gaan wij dat. veel Ze doen op whatsappen? een terrasje met een glaasje wijn. Deal. Wat denkt je Dat is al daarvan? 1. En dan onze WhatsApp-groep. Sorry, Kim, gaat niet stilstaan. Dat weet Ja, ik al dat vind zeker. ik een beetje... Hij staat nu al niet stil. Gaat dat nog erger worden, of wat? Ah, nee, maar echt wat dat wij- Ik ga allee, jullie missen. En wel, echt. Wat dat wij aan Ja. elkaar hebben gehad, als ik voor mezelf mag spreken, ik vind echt een ongelooflijke vriendschap dat wij hebben opgebouwd tussen ons 7. Maar daarnaast ook al die moeties die we op ons event dan hebben mogen ontmoeten, maar die daarnaast dan nog eens met zoveel zijn. Wat een ongelooflijke ondersteuning. Ja. Wat een community is dat geworden. Ja. Ik ben zo dankbaar, echt zo dankbaar dat je mij daarvoor gebeld hebt, Tina, ooit in de tijd. Maar ja, En echt, jij mij dat meen gevraagd ik hebt op echt. een skipiste. Dat is juist. Zeg, wat ga jij doen de komende maanden? Ja, ik ben blij dat we dat samen allemaal kunnen doen. Dat wij dit voor elkaar kunnen betekenen. En dat meen ik echt. En nu zijn we hier allemaal een beetje zo soft aan het worden eigenlijk. Hè. Zoals Eh, onze zetels. Maar Ik dat is ben door altijd onze wel zetels, maar- rationeler. Ik zal ze biedt wel Allee, inpikken. ja. Nee. Nee, maar ik denk, en voor alle duidelijkheid, papi, je bent wel onze doelgroep, hè? Want papi zijn is meer dan babysitten alleen, hè? Dat is waar, hè? Ah, We hebben je ook moet pappies, ook hè, ja. opvoeden. Oeh, ben Je je moet dan- er ook voor Oei. je kinderen zijn. Hij kan al niet meer weg, de zetel. Ik heb net met mijn water gemorst erin. Ah ja, sorry, papi. Besprenkeld. Het is maar water. Zeg maar, hebben jullie vakantieplannen? Wij gaan onze gebruikelijke vakantie De château. invullen met onze château, inderdaad. De kinderen gaan mee, alle 3. Dus dat Ja. vind ik wel heel fijn. En er gaat zelfs een liefje mee van een van de kinderen. Dus Oh. dat is ook heel leuk. Dat is zo wat nieuw ook. Ja, we gaan daar eigenlijk bijna de volle 2 maanden zitten. Dus ja, kampjes of zo heb ik niet moeten plannen. Ik heb dat hebben ze eigenlijk nog maar heel weinig gedaan, omdat wij natuurlijk zelf in toerisme werken. En ze spelen eigenlijk altijd met de kinderen van de gasten. En ze helpen wat mee, of ze lopen daar wat rond. Ah, wel. Of mijn mama dat is is er fijn. dan als ze wat kleiner waren, of mijn schoonzus, of de papa's. Het maakt allemaal niet uit. Klinkt toch wel heel idyllisch, hè, Stefanie? Ik denk ook wel dat het heel fijn kan zijn om ze gewoon 's morgens eens af te zetten aan een kampje en gewoon uw usual dingen te kunnen doen. Want ik kijk altijd wel heel erg uit naar het ritme van Ja. september. Ja, dat is waar. Dat is Echt, daar kan raar, ik van hè? tot rust komen. Ja, ik ben nu maar heel ik blij kijk dat dat nu wel heel schooljaar hard gedaan uit is. naar vakantie, omdat ik zo 's ochtends die ochtendrush wel beu ben. Ja. Maar het is ook wel herkenbaar dat je op het einde van de vakantie voelde dat ook aan die kinderen, Ja, maar ja. ook aan jezelf. Oké, terug een beetje ritme en structuur is ook wel handig. Dat je zo Ja. weet, oké, ze zijn van dan tot dan op school en dan hebben ze hobby's. En nu is het allemaal wat chaotischer, want ik ben totaal... En het is so not me, maar ik ben heel slecht voorbereid. Ik moet echt nog van alles doen. Eind juli gaan wij 2 weken op vakantie met 4 naar Mallorca. Alleen, er komen nog vrienden af ook, dus kei leuk.
Maar voor de rest heb ik gewoon zelfs nog geen tijd gehad om met Niels aan een tafel te gaan zitten met een blad om te zeggen, oké, dan dat. Dus wij moeten zelfs nog kampjes boeken last minute. Is het echt? Ja. Dus Amai, ik dacht dat komt ik niet laat goed, was hè. dit Ja, jaar. Ja, ik weet niet wat ik heb. Het is... Ja, Je ik heb mocht het ze gewoon altijd druk naar gehad. de chateau, naar ons sturen. Echt. Oh, echt? Open Mogen wij die invitatie. opsturen? Dat is dan ook weer al geregeld. Nou, waar ga jij Nee, misschien... ik ben nog bezig. Ik ben nog Boer zoekt vrouw aan het opnemen. Ik ben nog niet in vakantiestemming. Oei, Ik doe oei. nog even door tot midden juli. En dan vertrekken wij op verlof naar Oostenrijk. Ook Het schijnt pas- heel schoon, hè? Ja, Oh, heel love Oostenrijk. kindvriendelijk land. Pas vorige week vastgelegd. Gewoon een hotel gezocht waar dat je... Want ik had een oproep gedaan hier van wat kunnen we doen? En ik kreeg echt van alle suggesties. Super toffe suggesties trouwens, dankjewel. Ik heb die opgeslagen. Maar ook veel mensen die zeiden, ja, Zwitserland, Oostenrijk, superleuk om te doen. En we hebben daar een hotel gezocht waar je zo met de kinderen kunt gaan raften, klimmen, wandelen. Het wordt avontuurlijk. Ja, Maar dat is ze heel leuk, bezig zeker voor u zijn. jongens. Ja, Ja. Oostenrijk vinden wij ook altijd Dat ik die heel niet tof. moet dat we die kunnen bezighouden. Voilà. Nee, ja, wij En gaan je ook kunt wel daar heel zelfs een veel hiken, voetbalstage volgen. We kijken er naar uit. En voor de rest ook veel kampjes. Hè. Ja. Dus, En die zijn bij u wel al geboekt. die zijn net geboekt, inderdaad. Maar kijk, Ja. voor ene keer, ik ga jullie echt missen. Dus ik ga Amai. de WhatsApp-groep gedogen en ik beloof dat ik zal proberen iets actiever te zijn. Voel je niet verplicht, hè, Nee. Kim. Geniet maar van de vakantie. Als je mij niet gehoord hebt, wil dat niet zeggen, je zit in mijn hart. We hè, zien dat je weet je even wel, hè. graag en we zien elkaar allemaal even graag. En papi, de zetels Zijn van ons. Die gaan nergens heen. Ja. Die gaan in stockage totdat we in september terug beginnen, toch? Zeker. We beginnen zelfs al maandag 31 augustus is onze volgende aflevering. En om de zomer te overbruggen hebben we ook iets nieuws. Er komt een nieuwsbrief aan. En daar kunnen de moeties zich op abonneren via demoeties.be. En we gaan dat tijdens de zomer gaan wij mensen laten meeleven met wat dat wij bezig Onze zijn, zomer, zeker. Hè? ja. Anders gaan ze Onze ons zomer, start missen. hè, Hè? een Dat zullen we toch nog horen. dagboek. Ja. Wat dat ons Ik bezighoudt. kijk al zo uit naar die van jullie. Echt. Ik Maar wil je dat gaat nu dat al wel lezen. weten. Hè? Kijk, Ik ga gewoon in de ergens aan een WhatsApp-groep. klif hangen in Eigenlijk gaan we Oostenrijk. gewoon onze WhatsApp-groep naar de nieuwsbrief brengen. Ah, Dan zitten ja. ze ook eens even mee in onze WhatsApp-groep. Voilà. Ah, wel, voilà. Dat is het eigenlijk. Dus voilà, ik zou zeggen, schrijf u in voor die nieuwsbrief. Volg alles op de voet, ook alle nieuwtjes. En je kunt ons ook bekijken natuurlijk op VTM Go. We moeten nu echt afronden. Sorry, hè. Maar ik ga dat niet doen zonder onze sponsors nog eens te bedanken. En vooral ook JBC, want dankzij JBC hebben wij onze eigen Moetie-collectie. Zo leuk. Dat was heel En er zijn nog wel wat items, dus ik zou zeggen, check het online als je graag nog iets wilt scoren. De blauwe petten die zijn uitverkocht, maar van de rozen zijn er nog. Met al die Dus zon go nu for it. ideaal, hè? Go for it, zou ik zeggen. Liefste moeties die aan het luisteren zijn, dank je wel om te luisteren. Geniet van jullie zomer. Geniet Ja. van jullie kindjes. Maar Draag ook goed zorg voor jullie zelf. ja, denk ook aan jezelf. Want Wij moeten juist niks. niks. Bye, tot in augustus. Oh, dit is heel raar. Ja. Oh. Jongens toch, 8 weken zonder elkaar. Hoe? Ik weet het niet. But we'll be back, hè? Bitches. We will be back.